hele kleintje in. Naar buiten. Anders zonder jasje. Ja, dat is goed. Ah, laat ik het doen. Ja. Ook weet van. Quando veniamo qua. No, non ha. Aspetta. Raga, perché vaya. Ragazzoni. Ma nada lì. Sta via. Ah, vai. 50 meter bij vandaan. We staan gelijk 50 meter. Of iets meer links, ik denk iets meer rechts. Ja, sie werden jetzt gleich. Hallo, er loopt hier net even aan. Ja, zeker.
dit is niet driestal, kijk maar. Dat gaat weer. Negres. Vai ser Ah ja. Benzine overheen en... A la que no grabo 200.